aanzoek aan de buitenzijde. Flavius Boko, die heeft ook zijn laatste woorden nog niet uitgesproken. Daarachter Hollywoodstar Eristoff Blue. Dan zien we Gonda Beukenswijk tezamen met Freek Schermer. Paarden ronden de laatste bocht, trekken richting laatste rechte lijn. Arenef Boko probeert te demareren. Heeft nu anderhalve lengte voorsprong op Devil. Flavius Boko, daar komt ook Sietske de Vries aan de buitenzijde met Eristoff Blue. En die komt ook nog scherp opzetten. We gaan dan de laatste 150 meter in. Arenef Boko aan de binnenzijde, aan de buitenzijde Devil. Nog verder aan de buitenzijde Hollywoodstar. En verder weg aan de buitenkant is het dan nog Eristoff Blue. Maar het is Arenef Boko. Die houdt alle helemaal stand. Arenef Boko is de winnaar. Op de tweede plaats volgt dan Devil. En derde is Hollywoodstar. Dames en heren, de uitslag is officieel. De koers werd gewonnen door paard nummer 5, Arenef Boko. In een kilometer tijd van 1.17.4. En daarmee dus de zege voor Arenef Boko. Deze zesjarige ruin van Varen uit Tempel Boko. Gefokt door de Flevo Farben de Boko Stables. Eigendom van Stal PD. Getraind door Bas Krebels en gereden door Dennis Minneman. Een man met de rustige handen. Die het met Arenef Boko heel goed deed in dit geval. Maar het was, leek me, een toch wel eenvoudige zege. Ja, ging redelijk eenvoudig toen. Easygoing Bear sprong. Die ging net druk geven. Ja, toen dacht ik wel van nou moet het toch kunnen lukken. En het lukte met gemak, zou ik bijna zeggen, want al kwam Devil nog wel een beetje opzetten. Ja, die komt ernaast, maar deze die vecht gewoon door. Daarom heb ik het hoofd ook niet getrokken, zodat hij hem bleef zien. En ja, het blijft gewoon goed doorgaan. Ik win het eigenlijk heel makkelijk. Dat waren de woorden van Dennis Minnema na de winst in deze Impex Trailersprijs. En de Impex Trailers willen we uiteraard hartelijk danken voor het ondersteunen van deze koersdag. En dames en heren, u mag een groot applaus laten horen voor Arenef Boko en Dennis Minnema. Enkele meters nog. En de start is gevallen. Paarden zijn gestart voor de tweede koers. En het is na de start Devil als een van de frontrankers die naar voren gaat. Devil heeft de leiding genomen. En heeft de lengte voorsprong genomen op Go River Flevo met Arenef Boko daarnaast. In vierde stelling volgt daarachter, als de paarden dan nu de bocht ingaan, Dion Tesselaar met zijn Hollywood Star. Paarden zijn in de eerste bocht en in het hart van die eerste bocht is er een aanval op de koppositie. Die wordt geplaatst door Arenef Boko en successievelijk, want Arenef Boko neemt de leiding nu over op de tweede plaats Devil. Derde positie Go River Flevo, vierde is dan Hollywood Star. In vijfde positie volgt erachter Gonda Beukenswijk. En zo zijn we halverwege de rechte lijn aan de overzijde, wat verder weg Freek Schermer dan Easy Going BR. Aan de binnenkant Eristoff Blue en laatste van het peloton is Flavius Boko. Deelnemers komen langs het gebouw van de Gasunie en gaan dan de stalbocht in met Arenef Boko die nog altijd een lengtevoorsprong heeft. Op de tweede plaats Devil. Go River Flevo ligt in derde stelling. In vierde positie erachter Hollywood Star met dan verder weg Gonda Beukenswijk, Freek Schermer, Easy Going Bear, Eristoff Blue, Flavius Boko. En zo gaan de paarden de bocht door. Komen ze zo dadelijk weer op weg naar de rechte lijn voor de tribune. Straks bij het passeren van de finish nog een volle ronde te gaan. Arenef Boko leidt nog altijd. Minnema kijkt eens achterom. Ziet dat de concurrentie redelijk dichtbij is. Want op een lengte volgt nog altijd Devil op de tweede plaats. En Go River Flevo ligt nog altijd een lengte erachter in derde stelling. Dat zijn op dit moment nog steeds de drie koplopers als de paarden langs het stalterrein trekken, zo dadelijk langs de tribune ze dan nog een volle ronde te gaan hebben. Hollywood Star ligt op de vierde plaats. In het tweede spoor zien we erachter Easy Going BR. Dan Flavius Boko met Gonda Beukenswijk. En achter Gonda Beukenswijk schuin daarnaast liever gezegd Eristoff Blue. En Tail & Charlie op dit ogenblik is Freek Schermer. En zo gaan de paarden dan de bocht in op weg naar de overzijde van de baan. Als de paarden zo dadelijk halverwege de bocht zijn is het nog altijd HRN Boko, die met een volle lengte voorsprong leiding geeft aan dit veld. Devil op de tweede plaats. Derde aan de buitenzijde is het nummer 10 van Easy Going BR. Die is langzaam en zeker aan de opmars bezig en die gaat zo langzamerhand ook competitief worden. Daarachter is het aan de buitenzijde opkomend Flavius Boko. Aan de binnenzijde Go River Flevo. Het spel gaat duidelijk op de wagen nu. Het is nog altijd aan de kop. HRNF Boko. Maar heel dichtbij gekomen Easy Going BR. Op het moment dat ik dat zeg, springt hij weg. Easy Going BR springt nu kansloze positie eruit. Uitgeschakeld nummer 10. Nummer 10. Op de tweede plaats is het
dan weer Devil voor Go River Flevo. Als we de laatste bocht op gaan zoeken aan de buitenzijde, Flavius Boko. Die heeft ook zijn laatste woorden nog niet uitgesproken. Daarachter Hollywoodstar Eristof Blue. Dan zien we Gonda Beukenswijk tezamen met Freek Schermer. Paarden ronden de laatste bocht, trekken richting laatste rechte lijn. Arenef Boko probeert te demareren. Heeft nu anderhalve lengte voorsprong op Devil. Flavius Boko. Daar komt ook Sietske de Vries aan de buitenzijde met Eristof Blue. En die komt ook nog scherp opzetten. We gaan dan de laatste 150 meter in. Arenef Boko aan de binnenzijde, aan de buitenzijde Devil. Nog weinig aan de buitenzijde Hollywoodstar. En verder weg aan de buitenkant is het dan nog Eristof Blue. Maar het is Arenef Boko. Die houdt alle helemaal stand. Arenef Boko is de winnaar. Op de tweede plaats volgt dan Devil. En derde is Hollywoodstar.